een jellielien is al duidelijk dat er meer klaslokalen komen matten. Dus wordt er flink druk zetten achter de bouwprocedure. En in nog geen zo'n week tijd stiet er al een nieuw skwalgebouw. Intussen is er alweer een nieuwe ploeg leerlingen die het graag komen wil. Zo die juiste jong blikken bij een bijeenkomst voor ouders van bijen uit groep 8. We hadden een enorme grote opkomst van de ouders, ongeveer weer 50% meer dan vorig jaar. De directeur zei dat de squallen voorop rint als het gaat om digitalisering. En dat zou een wichtige reden wezen voor de groei van het aantal leerlingen. Ouders zijn steeds meer betrokken bij hun eigen kind op school en die willen graag ook van alles weten. En wij hebben de laatste jaren ook een behoorlijke stap gezet met de digitalisering. De leerlingen krijgen hier iPads. Houdt ook in dat wij ouders daarin meenemen met deze ontwikkeling. En ook dat ouders heel snel toegang hebben tot resultaten van leerlingen. En ook absentiegegevens. En die kunnen dus helemaal meekijken achter de scherm. De Lietskaligheid in Burgum wordt door de orden van de squalbaan als heel positief zien. Maar hoe behoud je dat als het tal leerlingen rap aanneemt? Wij proberen dat natuurlijk wel vast te houden. Het zal wel druk op de organisatie zetten, maar dat heeft er ook mee te maken. Je moet op tijd beginnen met ook je organisatie aan te passen.